twee korte vragen. Eentje is van hoe sterk moet de marktwerking zijn en hoe sterk is die invloed op het quotastelsel? De melkfabrieken op dit moment hebben ondercapaciteit, schreeuwen melk. Hoe gaan jullie daarmee om? Wat is jullie mening daarop? Andere vraag, tweede vraag, meer richting Wilde van Delden. Ondernemers die met hele goede plannen maken, zijn ook in staat om mooie stal te bouwen. Maar die ondernemers zelf, hoe gaat die zich ontwikkelen? Want ik zie meerdere mensen uit Duitsland gaan, die gaan in één keer 700 prima. Die zijn zielsopvoed. Hoe moet die zich nu gaan voorbereiden als dit er staat als goede mensen? Oké. Simeon, eerste vraag. Ja. Marktstelsel. Zeg maar, hoe ontwikkelt de markt zich en wat betekent dat voor het quotumstelsel? We hebben zelf altijd gezegd, en dat wordt breed gedragen in Europa, dat het quotumstelsel alleen zin heeft als daarnaast er ook een vangnet is, dat op het moment dat je overschotten hebt, dat ook uit de markt kunt halen. Dus zeg maar, op het moment dat je die interventies en exportinstituties afschaft, heeft het verder ook geen zin om verder te quoteren. En de gekke situatie doet zich voor dat er op dit moment dus geen cent Europees geld meer nodig is om die markt in beweging te houden, maar het quotumstelsel nog wel bestaat. Nou ben ik er geen voorstander van om de klap in één keer te laten vallen. Je kunt hem gewoon geleidelijk uitfaseren met een verruiming van quota. Maar we zitten nu wel in een situatie waarin zeg maar, Europa geen geld meer in de markt stopt. Nog wel superheffing in, hè, er wordt dan ons verdiend. En we nog steeds in het systeem vastzitten en als we niks doen, dan blijft dat nog tot 2009 voortduren. Dus waar wij voor pleiten is van faseer het nou uit, maar dan kan die markt daar geleidelijk aan wennen. Dan kunnen boeren daaraan wennen. Wij kunnen toch niet sneller groeien dan 2-3% per jaar. Hè. We kunnen geen blik koeien opentrekken. En daardoor kunnen die ondernemers daar naartoe groeien. En eerlijk gezegd, want wij zitten natuurlijk te praten over zadencoöperaties die misschien deze ontwikkeling niet hebben gezien of anderen. Maar we hebben hem zelf ook niet gezien. Doordat we zeg maar, door het gemeenschappelijk landbouwbeleid 50 jaar ons uit de markt hebben onttrokken. Ik woon in Noord-Holland tussen volgrondstaanders, bolletellers en weet ik niet wat. En dat is ook af en toe de dood of de gladiolen, om maar met dat soort termen te spreken. Maar die hebben wel geleerd om zeg maar, zich in de markt te ontwikkelen en te kijken wat er in die markt gebeurt en daarbij aansluiting te zoeken. Dat hebben wij 50 jaar niet hoeven te doen. En dat zullen wij dus de komende 10 jaar moeten leren. Simeon, je bent in ieder geval wel consequent, want volgens mij is dit ook wat jij tegen mevrouw Van Burg hebt gezegd. Toch? Okay. En Lubbert, hoe ontwikkelt, of hoe moet eigenlijk een ondernemer zich ontwikkelen? Probeer het kort te houden. Ik wil eigenlijk twee dingen benadrukken. Ik denk het ene punt, dat zit nadrukkelijk op het gebied van organiseren en plannen. De man die naast me zit, die eindigt dus zijn inleiding met onderneem je iets of onderga je iets. Jullie hoorden zo net een ondernemer die begon aan het begin van het jaar met iets op zijn kalender te zetten. Aan het eind van het jaar. Er zat een ondernemer naast die werkte met een 5-jarenplan. Ik merk bij al van dit soort type ondernemers dat ze consequent iets plannen. En als je iets plant, dat is bij mezelf zo, dan kom je hem ook na. Tweede, en eigenlijk is dat de echte clue, dat is dat intermenselijke. En waar we echt tegenaan lopen, wat een stukje armoede is, als ik het zo brutaal mag noemen van ons als melkveehouders, dat is dat we van huis uit niet hebben geleerd hoe we mensen aansturen. En op het moment dat het bedrijf groeit en je kiest voor het meermansbedrijf, dan zul je mensen aan moeten sturen. En dat begint met je eigen karakter, van hou het tot God kennen. En weet hoe je daarmee omgaat. En dan ga je een keer op struikelen. En dan leer je jezelf kennen. En daardoor kom je er ook achter hoe je dat met anderen doet. Dat traject, je eigen karakter goed voor ogen hebben en daarmee omgaan, is denk ik een wezenlijk traject. En ik denk dat het heel belangrijk is, vooral voor jonge ondernemers, dat ze uit dat bedrijf een poosje gaan. Dat ze buiten het bedrijf, het liefst in dat grote bedrijf, ergens anders leren mensen aan te sturen. En dat valt niet mee. Dat kan ik uit eigen ervaring spreken. Dat moet je eerst echt wel leren. Dankjewel, Lubbert. Een stukje zelfkennis dus.